is matchpoint voor Sliedrecht Sport. 14-15 in de vierde set. En wat net te leeuwen is, gebeurt. Snits verspielt een 2-0 voorsprong en staat uiteindelijk met lege handen. Wils de beker zo goed als binnen lieken. Ja, we konden het inderdaad in de derde set niet afmaken en dat is jammer. Ik had ook echt het gevoel van nou, we gaan hem pakken. Maar dat mocht niet zo zijn en dan wordt het knokvolleybal. En hebben wij dat in fases echt wel laten zien dat wij dat ook kunnen. Maar goed, je hebt uiteindelijk niks. Hoe oors begon de bekerfinale? De vrouwen van Snits pakken knap de eerste 2 sets. En in de tweede set krijgen ze 2 matchpoints door Roos van Wijnen. Bal weer naar Van Wijnen. Een slim wippertje over het blok. Nog 1 punt en dan is de tweede beker op Riegen een feit. Maar Sliedrecht Sport knokt voor haar laatste kans. De staan wordt omdraaid in 28-27. Setpoint Sliedrecht. En dat wordt verzilveren. Janiek Popma rekken de bal nog. En dat wils de winst zat dichtbij weer. Ja, heel dichtbij. We hebben gewoon matchpoint, meerdere matchpoints volgens mij gehad. En die derde set hadden we het gewoon af moeten maken. We hadden het in eigen hand eigenlijk. En dan is het wel heel zuur als je hem nog verliest. De vierde set gaat met 25-20 naar Sliedrecht. En dus volgt een allesbeslissende vierde set. Sliedrecht wie op sterren ideeën, maar kan nou alles goed meidje. En dat slag het. 16-14. In zo'n vijfde set is er niks van te zeggen. Het is gewoon jezelf leegspelen en dat heeft stuk voor stuk iedereen gedaan. En we mochten niet baten. Jammer. Ja, nu voelt het nog wel heel zuur. Maar ja, we hebben wel echt een goede wedstrijd gespeeld. Dus ik denk dat we daar ons vertrouwen maar moeten uithalen naar de play-offs toe. Dus als we dit vasthouden, dan kunnen we in de play-offs nog mooie dingen gaan doen. Haasje de Jong zetten die play-offs om de landstitel uiteen. Dan speelt het Snits in Almelo tegen Eurospet.